Hey, vertel maar, vertel maar, vertel maar. Vertel die avonturen nog maar op. Vertel maar, vertel maar, vertel maar. Wat speelt in die mooie liedse kop? Hey, vertel, hey, vertel, hey, vertel, hey, vertel. Hey, vertel maar die verhaal. Wil ik nog wat leuks vertellen? Nee. Ik ken wel geen. Ja, zo is het al? Ja. Wat hast u in het hier, hé? Wat ben dat? Blikslichten. De Sjen. Bliksem. En hoe komen die erin? Dat Agie. Dat Agie had dat ding. Is dat met de tonger gebeurd? Nee, maar als kermis. Dat die net zit, dat is voor de heer een heerskermis. Vertel maar. Het is geschreid. Wat is het? Geschreid. Wat is dat? Dat is weten. Dat komt door de zon. Ja, toch, Ilva? Ja, en ik ben ook eens een beetje in mijn nek gezweet. Waarom hingen hier al je foto's met trouwjurken? Ik wil dan weer straks trouwen, Git. Nou, je vrouw je trouwen. Maar Rob. En op allemaal. En ik wil ook net bij Rob de zeehond. Wanneer je twee mensen kunt trouwen? Dat weet ik geen idee. Geen idee. Tot 12 wijsjes. Mijn harde mem hier vroeger getrouwd. Ben je vroeg getrouwd? Ja, toen nog een baby wie. Nou, toen wie ik nog maar fjouwer. Toen wie ik nog 0. En wist dat nou wel dat ze bij mij in de buk zit? Ja. Ja? En wie speelt toen? Wie daar speelt toen? In die mensen buik. En wie? Maar wanneer ga je trouwen? Of vreed. Ja, vreed. 2027 is niemand trouwen. 2026? Ja. Ga je alleen op vrede trouwen? Ja. En in 2027 dan weer geworden. Oh ja? Ja. En hoe oud ben je nou dan? Ik ben in 6. Toen wie ik al 6. Toen wie ik al 60. Wil je hem later echt trouwen? Nee. Nee? Nee, maar ook wel. En als toen later trouwens, maar waar was toen dan later trouwen? Wist dat ik al? Nee. Nee? Maar niet? Maar je moet. Wil je hem beiden net trouwen? Nee. Waarom hè? Gewonnen. Nou, toch niet. Hè? Dat is dom. Dat betekent, als je bij mij mee wilt trouwen, dan wil ik ook op een motor. Maar vind je het dom van je oudje dan? Nee. Dat net. Maar je vindt het dom, maar je vindt het net dom van je oudje. Nee. Hoe kan dat? Lees me even uit. Hoe kan dat dan? Maar je steekt mijn vankers trouwen, hè? Ja. Maar je denkt het nou net met twee jongens op elkaar verliefd. Oh, ja, dan met twee jongens op elkaar verliefd. Ja, dan was een homo. Ja. Dus je wil later net trouwen? Nee. Ik met mijn famke. Nee. Oh, oké. En 2 famkes dan? 2 vankers, dan was er een... Dan was niks. Dan was een homo weg. Nee. Ja. Maar zei iets hoors. Wat dan? Ik weet het niet, ja. Vertel maar. Wat is een slachter? Die slaat altijd alles door midden. Heute kip het bij de slachter. Dat les ik wel. Heute kip het bij de slachter. Worst en spek en vlees. Ik rij van de slachter. Dat les ik wel. Ik rij van de slachter. Een stukje worst waaronder was. Lekker slachter, dank je wel. Ik keep mijn buikje heerlijk vol. Lekker slachter, dank je wel.
Maar als je verliefd bent en trouwen wordt, dan was een jonkje. Ja. Dat is echt zo. Ja, een jonkje. En als iedereen trouwen gaat mij en verliefd is, dan is iedereen een jonkje. Maar als trouwen is en verliefd bent, ben je dan een jonkje? Ja. Waarom ben je dan een jonkje? Ja, want dat zei jij door de Heere God. En ben je een beetje verliefd? En een famke dan? Die wordt dan een famke gewoon. Nee, die wordt dan een jonkje. Wordt een famke dan een jonkje? Dat krijgt ik zijn. Net verliefd Jesse? En doden. Ja. Ben je toch wel verliefd? Ja, als je een jonkje bent en je wordt verliefd worden en je wordt trouwen en dan wordt een famke. Een jonkje wordt dan een famke. Oh, dat had ik nog nooit gehad. Nee, dat heb ik nog nooit gehad. Ik wel, want ik heb nog nooit. Dat zijn hinder die praten goed. Oh? Oh, want hij is Maar- bij grapjes uit. Vertel maar. Duncan. Duncan? Ben je daar verliefd op? Of stel laten met trouwen? Ben je toch een beetje een koning? Nobel. Ja, viel hij een beetje een koning? Een beetje. Waarom viel hij nou een koning dan? Omdat ik op een koningsstoel zit. Daarom viel hij een koning. Een beetje. Een beetje. En hoe een beetje? Zo'n lied beetje? Ja? Ja. Maar je maakt echt verkering al. Nee, dat maakt nog. Dat maakt nog? Hoe geeft dat dan? Dat weet ik niet. En zo is het wel safvolle koning wezen willen? Nee. Waarom niet? Omdat ik liever normaal meisje wil wezen. Was toch even een gewoon meisje wezen? Ja. En is een koning net een gewoon meisje, denkt? Ja, maar dan wil je zo heel weekend en dan wuift iedereen nog en dat is heel irritant. Ja, denkt al? Ja. Geeft me vreden? Ja? Ja. Hoe geeft dat dan? Stel je voor dat Jesse Duncan is. Wat zou je dan zeggen? Dat weet ik niet meer. Nee? Dan was het een vrede dan. En wat was dan vrede? Je met me trouwen. Was dat eerst voor al vrede? Dus er was geen koning worden. Nee. Geen koning. En Sinterklaas dan, want daar wuift ik iedereen naar. Ja. En Sinterklaas moet altijd Hansie aan. Dan was ik geen Sinterklaas worden, ja, gewoon. Nee. Toen besleven wat gewoon. Ja. Net van zeggen, was er wel verkering met me haar, toen vreeg het voort, was met me trouwen. Ja. En als hij dan nee zegt, dan ben ik niet meer verliefd. Oké. En waar bist u dan? Een normaal meisje. En hoe heet dat normale mensje? Hindek. Hoi Hendrik, Vertel maar. was toch laten voetballer worden? Ja? Waar vind je de beste voetballer? Messi. Messi? Ja. Ik vind de beste speler Real Madrid. Vind je Real Madrid de beste speler? Ja. Die is echt goed. Nee, ik kan heel goed kappen. Kun je toch heel goed kappen? Maar het voetballen? Als er een paar van die plakjes op een holle, komt dat van kappen. En kun je toch niet goed worden als Messi? Denkst? Ik heb wel voetbalschoenen. Hij is toch wel voetbalsquad? Ja, maar die geven ook licht. Ja, maar die lacht. Ja, Hoe kan dat dan? heb ik bij de winkel gekocht. Hij doet echt de wedstrijden, hè? Ja, ik zit ook op voetbal. Ja. Anders doe je in donker voetballen. Ja. Ja, met mijn schoenen. Ik zit bij voetbal en zwemmen. Ik ga voor. En die allebei, daar zit ik. Tegelijk? Ja. Nee, net tegelijk.
De ene seizoen ging ik zwemmen en de andere seizoen ging ik voetballen. Oké. En waarom doe je dat om de beurt? Nou, dan moet ik altijd zo snel weer weg. Dan moet ik eerst school zitten, dan mag ik weer naar mijn mas, dan ga ik naar het zwembad. Ja, dan had het feestje er ook. Ja. Dat is niks wel. Vertel maar. Een vlinder? Ja. En wat kun je nou meer vangen? Lieve heersbeestje. Eerst gooien kan Ja. en dan skoppen. En dan schopt hem weer voort. Ja, zo. Maar een bal, kun je dat ik vangen? Ja. Vangen, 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 vang de bal. Vangen, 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 daar is hij al. Vangen, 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 vang de bal. Vangen, daar is hij al. Ik gooi de bal, do vangst hem op. Ik gooi de bal heel heeg. Ik gooi de bal, do vangst hem op. Vangen is net reeg. Ik gooi de bal, do vangst hem op. Vangen is heel vet. Maar vangst hem ek als ik hem skop. Of kist dat nog net. Vangen, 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 vang de bal. Vangen, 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 daar is hij al. Vangen, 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 vang de bal. Vangen, daar is hij al. Vangen, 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 vang de bal. Vangen, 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 daar is hij al. Vangen, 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 vang de bal. Vangen, daar is hij al. En dan had de bal gewoon voor hem kapt, hoe die is dan? Ja? Vertel maar. Ik wil even wat weten nog, want dat meisje bij elkaar wijken, hoe nemen ze dat dan? Trouwfeest. Nee. Skaten. Hè? Skaten. Scheiden? En wat gebeurt er dan als hij er met hem scheidt? Dan gaan de vader gaan ergens anders wonen. Ja, en toen gaan ze bij Kauai. Omdat ze Jusje hier. Gaan ze voep, wij. En waarom doen ze dat, denk je? We vinden elkaar niet meer zo lief. Hè? Maar wie kijkt zo vaak? Wat hè? Nou, wie kijkt zo lief? Ja? Ja. Ja, soms ga ik ook wel scheiden. Maar vrouwen doen dan altijd zo'n gleufje in sommigen. Dat je de bovenkant van je rollen kent zien. Sommige mannen zien dat wel. Wanneer doen ze dat dan? Nou, sommige meisjes, als ze scheiden binnen, doen ze een sneetje in het hier. Dat er niks meer groeit. Oh? Scheiden. Gescheiden. En zo'n sneetje werd naar me groeit, maar dat het demisje met ik. Ja? Ja, maar dat zie je net. Omdat het grote meisje binnen en diep in hoog en dan ken ik het natuurlijk net zien. En hoe kan het dan? Wat gebeurt er dan? Nou, dan binnen hij en men wie een eerst samen. Ja? Dan gaat de een hij of men naar bij wij. Zie ik een oorvriendinnetje. Nee. Die kan dan alleen nog in een huis. Nou, soms ook niet. Nee. Soms wel, soms niet. Maar soms laat ze ik wel iets vallen. Ja. Dan pakken ze het zo op. En dan zie je het. En vind je dat mooi? Ik heb het nog nooit gezien. Hast dat nog nooit jongen? Nee. En hoe wist het dan? Dat weet ik gewoon. Omdat mijn man dat het niet heeft verteld. Sven, als je hij went helemaal, als je hij went tegen wie? Hij went het in wat en man die went het in dan wat. Ja. En is dat echt verdrietig dat mensen scheiden gaan?
Ja, wel van het band die bij je wennet. Ja, want hij en mijn ben scheiden. Waar waren je tegen bij elkaar? Mijn papa en mijn mama zijn gescheiden. Mijn zus, Demi, het oors, die gaat eerst een paar dagen, een week bij je aan mem en dan een week bij je huid. Zo doet het. En dat ze nooit groepers. Wat, dat ze nooit meer? Groepen. Week op een dag? Ja. Ja, van die. Benjamin heet hem wel. En nu ga ik eerst een keer naar papa en dan weer naar mem. Papa, mem. Oké. En vind je dat ook jammer? Nee. Nee? En papa is wel alleen, maar dat vind ik wel een beetje jammer. En hoe is het nou dan? Nou had die oorheid, die eerst bij hem kon wennen, die man, die had nog een oorvriendin zien. En die wennen nog erg zoals. Ja, misschien wel leuk voor het band. En dan ga je steeds even uit van huis. Ja. En als er nou toveren was, wat zoekt er dan toveren? Nadat ze en hij er mij weer terugkwam. Ja? Speelplaat. Dat verder hij er bij elkaar was. Ja, Fenna, zo is dat toveren? Een brief dat wat mensen schreven en dat hij bij elkaar kwam. Ja, dat zou ze graag willen. Ja, men ben het er vlakbij. Ja. Kist dat rennen? Ja, maar dan komt de fiets. Ja, dat is dat ik wel. Ja, maar als je in een auto gaat, dan hoef je maar tot 10 te tellen. En dan ben je er al. Ja, En op een fiets, waar mag je dan nog tellen? dan moet je wel tot 13 tellen. Vertel maar. Hartjes. Hartjes. Hartjes, wat wil. Al je hartjes teken je. Wat kist al je mijn papier? Wat kist mijn papier? Snuten. Plakken. Lakken, ja. En wat nog meer? En tekenen. Mee vouwen. En kurfletter in passen. En iets inpakken. Ja, Hoe weet je hem dat zo goed? daar hebben we een liedje over. Teken je een auto of een trein. Op papiertjes teken je een famke in een rij. Op papiertjes teken je een vlinter op een blom. Op papiertjes teken je een goudvis in zijn kom. Op papiertjes teken je een auto of een trein. Op papiertjes teken je een famke in een rij. Op papiertjes teken je een vlinter op een blom. Op papiertjes teken je een goudvis in zijn kom. Op papiertjes teken je, mooi papiertjes plakken. Dook is de rek vanzelfs, een knuffel in verpakken. Wat is het verschil tussen een potlood, een pen en een stift? Weet je hem dat? Vertel maar. Hé, maar als je bij men bent, hè, Ja. dan praat je altijd Fries. Ja. En wat vind je het moeilijke daarvan dan? Dat ik nog maar, dat ik
Fries moet praten, want dat vergeet ik steeds. Omdat ik in Nederland geboren ben. Ja, net in Friesland geboren. Nee, gewoon in Nederland. Waar ben je geboren? Wist ik waar je geboren bent? In Vlaarding, want daar woonde papa en toen had papa verhuisd naar Nederland. En toen ging ik mee in de auto en toen vond hij een mooi huisje. En toen zei hij, daar wil ik wonen. En toen parkeerde hij daar de auto en toen stond daar een bord te koop. En toen kwamen wij daar terwijl er iemand zat. En toen zei ik, mogen wij hier wonen, zei papa. Toen zei hij, tuurlijk, dan ga ik in een ander huis wonen. Hey, kan je met me Fries praten? Nee, ik wel. Ik wel. Doe we. Nou, ik weet het niet meer. Wat moest u vertellen? Ja, doe. Ik? Ja. Opzegversjes, jongen. En wat zei ze dus? Kijk, denk maar. Fries praten. En wat zei ze toen nou dan? Nederlands. Ja, waarom? Nou, dat praat ik dus net. Wat praat u dus net? Fries. Nee. Waarom net? Nou, wij zijn Nederlands. Maar u praat wel heel goed Fries. Hoe ken dat zo goed? Wat goed van die? Weet ik niet. Hey, ik ben super grutsk op die, dus doe dat zo goed doet. Wanneer krijg je nog foto's? Foto's? Ja, maar de camera. Nee, iets wat u graag vertellen was? Ik weet niet wat ik vertellen. Wat hè? Ik weet niet wat ik vertellen. Nee, wist net wat vertellen was. En wat was toen worden? Ik wil kapper worden. Kapper? Kinderlied. En doe. Zuster worden. U moest zuster worden en wat was toen worden? Men? Wie bedoelen het woordje opzetten? Het wutje opzetten. Ja. Ga je hem een wutje leren? Ja. Ja. Wat voor... Wat... Een boekje van mij niet. Nee. Ik wil wat vertellen. Wat dan? Dan praat maar Fries. Vol leuker. Nee. Hé? Nee. Ik weet het ook niet. Maar auw. Maar auw. Kom in en toen die komen op de televisie. Ik kom op televisie. Oh ja? Ja? Waarom? Waarom kom je op televisie? Vertel me eens. Slaap er ik helemaal niks van. Doe ik het niet? Nee. Wie ben ik kleden? De stekkers zitten er niet in. Hoe ga je